Goedemiddag. Ik heb een gedichtje van Anne Nederkoorn uit de laatste bundel van Vers Optreden. Daarvoor heb ik nog een klein dingetje zelf gemaakt van 4 regels. Dat gaat hieraan vooraf. Hier laten wij je horen, in door jou geschreven taal. Zo gaat je dichtkunst niet verloren. Jouw naam staat bij het dichterlijk verhaal. Anne Nederkoorn uit de laatste bundel. Weer en heen. In het nestje in haar buik wordt hij lichaam, wordt hij tijd. Klein, heel klein nog, cellenvormend, komt zijn ziel los uit het tijdloos niets. Zwevend aan de bron, geborgen in haar buik, groeit van dag tot dag het voelen van zijn lijfje. Als hij eenmaal aan het vallen is en opstaan, zal het tijdloos niets steeds verder weg zijn. Alomvattend tijdloos niets. Nu nog weet hij je dichtbij. Kalm meer tijd en ruimte latend, bezorg je hem een soepele overgang. Lief in overgave aan mijn hart, schenkt hij mij zijn band met jou. Tijdloos niets. Terwijl hij stralend van je weggaat, sjok ik dichter, dichter naar je toe. In het nestje in mijn buik is een koekoeksjong gegroeid. Groot, heel groot al. Alles vretend puilt het de fijn gebouwde wanden uit. Onverzadigbaar gevangen in mijn buik schrokt het zich naar steeds benauwender proporties. Zwaar, zwaarlijvig en gedoemd te blijven groeien, komt het nooit meer vrij om uit te vliegen. Anne Nederkoorn. Knipt. Dit is van een overlijdensadvertentie. Daar staat een horizontale dwarsfluit op. En daarop zit een klein zingend vogeltje. Het is een 2-regelige iets van Herman Gorter. De dingen staan om me zo stil te luisteren wat de stilte wil. Herman Gorter. En dan heb ik nog iets uit een overlijdensadvertentie uit het Parool van 5 november 2022. Omdat er liefde is, bestaat er geen voorbij. In alle eeuwigheid ben jij. Dit is van Felix Mulder. Dank u wel.